Kern Gezond TV is mede mogelijk gemaakt door Volta Limburg en Spooty.nl. Hartelijk welkom bij een nieuwe aflevering van Kern Gezond TV. En ik ben hier in Stadion De Koel van VVV Venlo. Dadelijk naar het voetballen kijken. Er zijn niet zo heel veel andere toeschouwers, valt mij op. Jullie gaan aan de slag met de warming-up van Ricardo. En ik zie jullie straks. Welkom, mijn naam is Ricardo en elke aflevering van Kerngezond TV ga ik samen met jullie een actieve warming-up doen waarmee we de dag actief zullen starten. Elke drie afleveringen is het één losse oefening en de vierde combineren we die allemaal samen. De eerste keer hadden we 4 keer sidestep met een klap en 2 keer draaien, klap, draaien, klap. We gaan verder met een wave, elleboog. Oké? 3, 2, 1, daar gaan we. Dus wave, elleboog. Hele lichaam gaat mee. Draaien. Zij, zij. Blijf in beweging. Maak je oefening groot. Grote wave, grote elleboog. Nog 4, nog 3, 2, 1. Oké, supergoed gedaan. Fijne dag. Doei. De kinderen van basisschool De Wijsterbeek in Horst hebben al het zwerfafval rondom hun school verwijderd. Een mooie combinatie van gezond bewegen en gezond gedrag leidde tot een zeer geslaagde prikactie. Waarbij maar liefst 4000 stuks zwerfafval werden opgeruimd. Klasse gedaan, kids. Kinderen van basisschool De Twister uit Horst en basisschool De Brink uit Meldersloo gingen op de fiets naar de Wevert Fit & Run voor een geweldig sportieve en inspirerende activiteit. Leven, je hebt gewonnen. Zullen we binnen wat lekkers gaan drinken? Yes! Kom, dan gaan we nu naar binnen. Zo, ik pak mijn appel. Wil je er ook in? Ja, lekker. Dan moet ik eerst even kijken waar ik me moet spuiten. Wat moet je spuiten? Nou, Barry, ik heb suikerziekte en daardoor mag ik niet te veel suiker eten. Dan moet ik me spuiten, zodat mijn waarde goed blijft. Moet je dan bij alles wat je eet en drinkt ook spuiten? Nee, want in sommige zitten minder suikers en in sommige zitten meer suikers. In een appel zitten veel vitamines, maar ook suikers. Dus moet ik goed opletten. Suikerziekte, wat is dat eigenlijk? Mijn lichaam verwerkt suikers niet. Dat doet de insuline. Dat moet de insuline doen. Oh, moet je dan niet spuiten? Dat ga ik dan even checken. Kijk, hier zit mijn sensor. En die doet de suikerwaardes meten. En dan kan ik via mijn telefoon kijken dan. Kijk maar. Wat betekenen die cijfers eigenlijk? Dat is mijn waarde. Die moet tussen de 4 en de 7 blijven eigenlijk. Oh, die is het hoog. Heb je daar vaak last van? Ja, maar als ik er rekening mee hou, dan kan ik wel lekker doen wat ik wil. Nu moet ik wel spuiten. Wil je zien hoe dat gaat? Kijk Barry, met deze spuit moet ik maar spuiten. Eens kijken of ze weer omlaag gaan. Nu mag ik wel alvast mijn appel opeten. Ik zie dat je waardes omlaag zijn gegaan. Ik wil een revanche. Kom maar op. Levi, bedankt. Jullie ook bedankt voor het kijken. Hoi! Hey, welkom weer bij een nieuwe aflevering. Vandaag ga ik voor jullie maken wrap pizza's. En daarvoor hebben we nodig een handjevol geraspte kaas, pomodorensaus, tomatensaus,
1 paprika, Italiaanse kruiden, 3 champignons en natuurlijk een wrap. We beginnen met de paprika in reepjes te snijden. Daarvoor gebruik ik een halve paprika. Dan haak ik de pitjes er even uit. Deze snijd ik dan over de breedte in reepjes van ongeveer een halve centimeter. De volgende stap is mijn champignons een plakje snijden. En dan ga ik nu mijn wrap samenstellen. Dan verpak ik een ovenplateau. Daar leg ik mijn wrap op. Dan ongeveer 1 eetlepel tomatensaus. Die spreid ik erover uit. En daarbovenop komt een handjevol geraspte 20 plus kaas. Dan voeg ik de champignons toe. Dan komen de paprika-reepjes op de wrap. Die verspreiden we daar mooi overheen. Als laatste de Italiaanse kruiden. En dan gaat hij de oven in. 15 minuten op 180 graden. Na een kwartier is mijn wrap klaar. Dan ga ik hem uit de oven halen. Kijk eens. Van meteen op het bord. Ik zou zeggen, probeer het thuis na, want dat is hartstikke lekker. Eet smakelijk. Hallo, ik ben Luca uit groep 5 van basisschool School aan de Vijver uit Venlo. Ik ga smoothie fietsen en een mop vertellen. Waarom kan een boom niet voetballen? Omdat hij geschorst is. Gezondheid. Lekker. Ja, daarmee zijn we aan het einde van deze uitzending van Kerngezond TV. Ik bedank jullie voor het kijken. Blijf kerngezond. En ja, ik wacht nog heel even tot de scheidsrechter hier afgefloten heeft. Duurt best lang. Kerngezond TV is powered by Volta Limburg, Spooty.nl, Sikon Logistics, Jong Leren Eten, Ria Joosten Catering en Evenementen en Limburgs Uitje.